Ze gaat in haar eentje helemaal alleen de gehele Walküre van Richard Wagner opvoeren. Ik vraag een hartelijk applaus, dames en heren, aan mijn steun, mijn toeverlaat, mijn vermogen, mijn onvermogen, mijn zijn, mijn niet zijn, mijn alles, mijn niks, mijn C, mijn A, mijn V, mijn D. De vrouw zonder wie ik niet zou zijn wie ik nu was. From Germany. Brunhilde Putman-Braun. Zoals mijn man Cornelis zojuist abusievelijk meldde, de gehele Walküren van Richard, of eigenlijk Richard, zoals je het officieel correct uitspreekt, Wagner voor u zingen, maar slechts de eerste scène uit de tweede acte van die Walküren van Richard Wagner. In deze scène komen 8 zussen voor. Te weten Schwerleite, Gerhilde, Helmwige, Ortlinde, Waltreute, Sigrune, Grimgierde en Rosweisse. Roze wit je eigenlijk. En al deze, ja. Ja. En al deze zussen neem ik dan inderdaad zelf voor mijn rekening. De scène speelt zich af op een open plek in het bos om 12:00 s'nachts. Waar dan zeg maar die 8 zussen samenkomen, hebben afgesproken. Met allemaal voor op hun paard zeg maar, een gevallen ridder, een dode ridder. Die ze dan vanaf daar naar het Walhalla zullen gaan brengen. En ik heb speciaal voor dit stukje Wagner gekozen. Omdat heel veel mensen vaak denken dat Wagner heel onbegrijpelijk is en ver van hun bed. Terwijl ja, dit stukje gaat eigenlijk alleen maar over een paar zussen die het gewoon heel leuk vinden om elkaar weer te zien. Ja, ik heb... Ja. Ja. Eigenlijk. Ik heb zelf dan geen zussen, maar het lijkt me ook heel leuk als je dan zussen hebt, als je elkaar weer ziet. Hoi, hi, zus, hoe is het? Ja. Ja. U zult het ook wel horen. Het begint ook na het intro, overigens, wat nogal wat een half uur duurt. Dat begint met heel veel hoi, te ho, hei, ha. Wat eigenlijk niets anders wil betekenen dan hoi, hi, zus, hoe is het? Nou, ik zal u dus het verloop van de scène een beetje schetsen. Elke zus heb ik een andere helm gegeven, dat u ze een beetje uit elkaar kunt houden. Dit is dan de hoofdzus, hè, zuster Schwerleite. En die begint dan met hoi, te ho, hei, ha. Helmwiege, dit is dan Helmwiege. Helmwiege, hier, mit dem Ross. Als er bij mit Nachtzeit von Zugegenüber, derde naamval. Ja, mit dem Ross, hè. Hier, kom dan hier met je paard. Nou, en Helmwiege, die roept dan ook meteen hoi, te ho, hei, ha, ik kom eraan. Nou, en het duurt even voordat ze er is. Die moet helemaal een berg af. Dat zal ik ook even uitbeelden, zo, op haar paard. Nou, en dan is ze beneden. Ik word altijd helemaal enthousiast als het over Wagner gaat. Nou, en, dan, ja, nou, en dan is ze beneden en dan hebben ze zeg maar een soort samenspraak van... Goh, wie heb jij over je paard hangen? Ja, ik heb Sintelt van de Hegelingetjes. Oh, ik heb Wietjes van de Eermingetjes. Nou, zet die paarden dan maar een beetje uit elkaar. Anders krijgen ze alsnog ook nog heibel. Zo'n beetje zo van die lollige zussenpraat eigenlijk. Ja, zo. Ja, nou, zult u wel horen. Nou, en dan is het heel grappig. Er is één zus. Dat is een beetje het lachenbekje van de familie. Die schiet... Ja, dat is ook de jongste. Dat is ook de enige die een pony heeft. Ja, ja. Een Shetland pony. De rest heeft een paard. Ja,
Het staat echt in het script. Ze heeft een Shetland pony. En zij is een beetje zenuwachtig. Ze schiet steeds in de lach. Een beetje zo. Hahaha. En dat weet dan haar iets oudere zus. Dat is dan deze. En die maakt, dan zo'n grapje. En dan schiet ze zo. Hahaha. In de lach. En dan wordt zij vaak een beetje van. Nou jongens, een beetje serieus. Hè? Het is toch redelijk serieuze business. Nou, en dan is het. Siekroenen hier. Waar zorms toe zo lang? Hè? Dit is dan Siekroenen. Siekroenen, waar blijf je zo lang? Hè? Kom dan. Arbeid gaaps, hè? Werk aan de winkel. En Siekroenen roept dan. Sint die anderen schon da? En alle anderen dan weer. Ja, hoi, wat ho, hè, je ha, kom dan maar zo. Schiet dan maar op. Dus je ziet het eigenlijk al. Die zussen zijn zich zo'n beetje aan het verzamelen op die open plek. En dan in één keer, 's nachts om 12 uur. En dan in één keer realiseert Schwerleite zich. Die zegt in één keer, Grimkiert und Roswijze. Es ist schon halb zwei. Grimkiert en Roswijze. Het is al 1:30. En dat vind ik dan ook weer zo, eigenlijk zo grappig, punktlieg Deutsch van Wagner in één keer. Van ja hoor eens, we hebben om 12 uur afgesproken. Het is 1,5 uur later. Waar zijn ze? Ja, zijn ze. Ja. Nou, en dit zijn dan Grimkiert en Roswijze, die zijn dus wat later. En dan hoort u ook wat angstaanjagende muziek en al die zussen een beetje zo, ja, het onweert ook. En als er nou maar niks gebeurd is met Grimkiert en Roswijze, en zijn natuurlijk weer een beetje, is dat maar goed, ja. Nou, en dan in één keer word ik ook even geholpen door de kinderen van het gymnasium, toch, meneer Orek? En dan, ja, en dan, dan is het in één keer met z'n allen gekruist in reizige Roswijs und Grimkiert. Gegroet jullie reizigers, Roswijs und Grimkiert. Nou, en dan weer heel veel hoi-o-te-ho, he-he-he-he-ha. Ze zijn er gelukkig. En Grimkiert en Roswijs ook, ja, hoi-o-te-ho, sorry dat we zo laat zijn. Nou, zo hoi-o-te-ho. Nou, iedereen blij, he-he-he-ha, hoi-o-te-ho. Nou, zo, heel veel hoi-o-te-ho, he-he-ha. Nou, dan wordt het echt, dan gaat er wat gebeuren. Schwerleite zegt dan, im Wald mit ein Rosse zu rast und weit, we gaan nu echt wat doen. Dan maakt zij nog even stiekem een grapje, schiet zij weer in de lach. Dan heeft zij het echt gehad, dat zal ik ook wel uitbeelden, van nou is het echt klaar met dat gegiebel de hele tijd. Ja, en dan schiet zij, eigenlijk schieten dan alle zussen één voor één in de lach, tot en met de ridder aan toe. Terwijl dat kan niet. Nee, want die is dood. Zo'n grapje. Had ik zelf bedacht. Als Wagner het wist. Nou, en dan zingt iedereen nog ooit, hoe hij ha. En nog drie keer wilkommen. Zet ik alle helmen tegelijk op. En dan is het, ja, want dat zingen ze allemaal tegelijk. En dan is het klaar. Nou moet ik het nog zingen. Nou, 1, 2, 3, 4. Dit is nummer 8, maar die heeft geen tekst, maar anders heb ik er geen 8. Nou, even kijken. Nou, het intro, dat zeg ik, duurt 1/2 uur. Dus ik zou zeggen, begint u maar, meneer Ode. Thank you.
Zattel, zit op de hegeling, vuur deinen braunen fort van der grauwe, hart lindes meren trekt wittig den Erming, als feinde nur sei, sind tot und wittig.